De Rabobank heeft in de eerste helft van 2015 een mooie stijging van de winst laten zien. Dat is voor een belangrijk deel toe te schrijven aan de daling van de kredietverliezen. En dat komt weer voor een belangrijk deel omdat de economie echt in een andere fase is beland. En dat is mooi nieuws. Tegelijkertijd zie je dat een aantal onderliggende factoren echt nog wel beter moeten. Maar aan de mooie kant zit ook wat mij betreft dat de klanttevredenheid gestegen is. Aantoonbaar gestegen is. Daar werken we hard voor en dat is denk ik ook een mooi compliment naar onze medewerkers. Want daar komt het signaal vandaan. Klanten zijn tevreden met hun interactie met de Rabobank. Tegelijkertijd, als je kijkt naar de absolute niveaus van de klanttevredenheid, moet het nog een heel stuk beter zijn. Dus wij zien daar een hele sterke aanmoediging in om door te gaan met de ingezette weg. Het verbeteren van onze producten virtueel en de dienstverlening van onze adviseurs. Maar tegelijkertijd ook dicht bij die klant zijn in de omgeving waar die klant opereert. En ervoor zorgen dat alles erop gericht is dat wij onze klanten goed bedienen. Ook in 2015, de eerste helft van 2015, behoort de Rabobank tot een van de meest stabiele banken van de wereld. Met een zeer goede solvabiliteitsratio en een kapitaalbasis die buitengewoon stabiel en robuust is. Toch zien we ook met de blik vooruit richting de vereisten van toezichthouders rondom kapitaaleisen, dat we ons verder moeten versterken, dat we ons resultaat moeten verbeteren en dat we op een handige manier moeten omgaan met de inzet van onze balans. De belangrijkste onderwerpen voor de komende maanden op de agenda van de Rabobank zijn twee onderwerpen. De ene is de afronding van de discussie en de besluitvorming rondom governance. En het tweede is het formeren en het vaststellen van de strategie voor de komende 4 jaar richting 2020. Ten aanzien van de governance hopen we dit najaar tot besluitvorming te komen waarbij alle onderdelen van de Rabobank steun verlenen aan de ingezette richting om de governance aan te passen. De governance verandering doet twee dingen. Allereerst maken we daar één licentie van voor de Rabobank, één balans. En zijn we naar kapitaalmarkt en toezichthouders één. Tegelijkertijd maken we de coöperatie beter en sterker, waarbij we klantfocus versterken door die lokale eenheid, die lokale bank, overeind te houden als belangrijkste onderdeel van de Rabobank. Dat doet governance. Het tweede wat we dit najaar willen doen is de strategieplanning afronden en komen tot een strategie voor de komende 4 jaar tot 2020. Dat is een proces waar we nog middenin zitten. En die twee komen eigenlijk samen. Governance en strategie komen dit jaar en najaar samen. En dan hebben we het plan voor de komende paar jaar klaar. En kunnen we in het nieuwe jaar 2016 vol aan de bak om ons fundamenteel te verbeteren en de beste bank voor ons klant te worden. Ik hecht er erg aan om aan te geven dat de eerste helft van 2015 een mooie stijging van het resultaat heeft laten zien. Dat geeft vertrouwen dat we op de goede weg zijn op een heel aantal gebieden. Toch moeten we verder en door op het verder verbeteren van de Rabobank, zodat we uiteindelijk met elkaar kunnen zeggen, wij zijn de beste bank voor onze klanten.